Van harte welkom bij de allereerste editie van de Grote Kleine Optocht Challenge. In deze challenge gaan de beste wagenboers van Limburg met elkaar de strijd aan. Wij boet er het snelste, blieft het meest origineel en speelt het meest tactisch. En boet uiteindelijk de mooiste tiny optochtwagen van dit jaar. En uiteraard werden ze beoordeeld door een strenge, doch rechtvaardige jury. Ik ben Anja van de BCL en ik ga letten op creativiteit en kleurgebruik. Mijn naam is Jochen Greven. Ik ben gedurende de carnavalsmaanden regelmatig terug te vingen in de carnavalsloods. Ik vind de techniek die in de wagens zit erg belangrijk. Mijn naam is Max Sluiters van de SLV. Mijn aandacht gaat vooral naar het thema en de originaliteit. Onze kracht is dat we elkaar aanvullen, dat we eigenlijk door het jaar zien we elkaar niet zo druk, maar zo gaan we samen zien in die bouwloods. Dan beginnen we te bouwen, we hebben een grof idee en iedereen kan zijn eigen inbreng erin brengen. En dan wordt het fantastisch. Onze vereniging bestaat al meer dan 33 jaar. Nu volgens mij hebben we een jubileum. Nou, de kracht van ons team is dat we eigenlijk een beetje goed op elkaar zijn ingespeeld. En dat we plezier en elkaar begrepen. En ja, dat we het ganz leuk vinden eigenlijk. Ja, dames en heren, je gaat zo meteen beginnen aan de technische estafette. En in deze technische estafette draait het allemaal om snelheid en behendigheid. 3 onderdelen. Ieder teamlid van u gaat hiermee aan de slag. En per onderdeel zit een jurylid die gaat beoordelen of je door mocht naar het volgende onderdeel. Het eerste onderdeel gaat je zo snel mogelijk 10 nagel en 10 schroeven in de plank maken. Best u daarmee klaar, beoordeelt het jurylid of de volgende mag beginnen bij het tweede onderdeel. Het tweede onderdeel is de bedoeling dat je zo snel mogelijk het plankje volledig verft. Ook dit wordt beoordeeld door de jury en dan gaat je naar het derde onderdeel. Er ligt een prachtige ballon die je zo snel mogelijk volledig mocht papier mâcheren. Uiteraard is hij gaat met te verdelen. En dat komt erg van pas in het volgende onderdeel van deze challenge, de bouwwedstrijd. Je kunt namelijk tijd verdelen om de andere teams volledig stil te leggen. Dat kunnen zeg maar 1 keer 10 minuten doen per één team of 2 keer 5 minuten voor de beide teams die aan het spelen zijn. Let op, dit mag niet in het laatste uur ingezet worden. Duidelijk? Yes? Jury ook? Nou, we gaan aan de slag. Eens proberen om een rondje te negeren. Als die kamer door stond en doe eigenlijk moest gaan. De schroeven waren hele fine schroefjes, dus dat was wel, maakte wel extra lastig. Ja, ik ben timmerman, dus spijker en schroefjes erin moeten rijden, dat is mijn taak eigenlijk dagelijks. Dus dat voor mij het makkelijkste natuurlijk. Dat zweer ik ook. Ja. Hoe is het snel mogelijk vet? Dat moest wel erg veel verder. Dat moest wel veel verder. Ja. De jury was streng. Ja, we kijken wie gaan we er nu doen om er een smeerboel van te maken. Dus we hebben dat plankje op de pot en schuppen met die verf. Ja, dat ging echt prima. Echt om 6 uur ben ik toezat. 6 uur s'avonds voor mijn plan. Maar ik moet er... Ik ben sowieso altijd van de plakken, dus dat was al heel duidelijk. Ik was van de plak, dus ik werd direct op papier mâché gezet. Normaal wil ze dat keurig doen, want dat geeft ze alles wat ze verkeerd plek, dat geeft ze uiteindelijk zien in de wagen. Dus het is even umswitchen wat normaal is. Ik had gewoon zoiets van, ja, die ballon moet zo snel mogelijk ingepakt worden. Het hoeft niet helemaal strak te zijn als het maar ingepakt is. Ja, stoppentijd. Het wordt een spannende wedstrijd en het wordt een close call. Ik ga zo meteen eerst beginnen met de nummer 3 van deze uitdaging. En dat is geworden het team Oudstein. Yeah. Ja! En de nummers 1 en 2 ze lagen echt heel dicht bij elkaar. En wij gaan er dadelijk met deze tijdsnor aan de haal in de bouwwedstrijd. De nummer 2 is geworden de heren uit de Reuver. Applaus! Ja! En dat betekent automatisch dat de heren uit hele hei eerste zijn geworden. Geer gaat zo meteen aan de bouwwedstrijd aan de haal met de tijdsnor.
Dat betekent dat je deze in mag zetten en dat kent op 2 manieren. Of een keer 10 minuten om 1 team volledig plat te leggen, of 2 keer 5 minuten om beide teams plat te leggen. Let op, dit mag niet in het laatste uurtje ingezet worden. Alsjeblieft, de tijdsnar. Gefeliciteerd. We gaan beginnen aan het onderdeel waar het allemaal om draait in deze grote kleine optochtchallenge, de bouwwedstrijd. Teams kregen 4 uur de tijd om aan hun prachtige tiny wagen te gaan beginnen. Ze hebben allemaal toegang tot hetzelfde boepakket en ze mogen helemaal losgaan. En de winnaars gaan naar huis met een bouwbudget van maar liefst €1500. Ik zou zeggen, dames, heren, zit je er klaar voor? Yes! Kom, gaan we nu beginnen. Dus vooral de uitdaging dat ze niet weten wat ze krijgen. Dus daar komt ze hier naartoe en ja, er is geen idee of er wil schat. En dan is dit al materiaal en dan moest het daarvoor gaan maken. Ja, er is geen tijd om er heel lang over na te denken. Dan moest je gewoon handelen, pakken wat ze is en het ermee doen. Oh, dat is wel klein. We hadden het toch wel eigenlijk groter verwacht. Maar ja, dat is wel een leuke uitdaging. Word gerept van enkele maas. Want dat keurig pakje voor allemaal aas. En mijn vriendin houdt hun zin om te nijen. Dus ik besloot om de vergelijkers om te draaien. En ik nou, het onderstaan vonden we eigenlijk een beetje erg klein. Dus ja, we zijn eigenlijk een beetje gaan kijken of we dit normaal doen voor alle koppen via een plateauwagen. Dat is meestal toch te klein, dus dat werd helemaal verlengd. Dat is nieuw. Of verbreed. Dus dat werd dan nu ook gedaan. Weet je wel, ja, dan gisteren kijken dat ze toch een beetje de balans hielden, niet dat de wagen achterover kijkt en weet je vergeet. Dat is toch een leukere, groter, want anders was ze nog gedetailleerder werken en kleiner werken. Hè. Je moet ook eigenlijk een beetje groter kunnen werken op zo'n wegen kunnen. Een beetje makkelijker maken. Hey, ik stond bij team Reuver. Je zit het enigste team dat hij een iPad heeft bijgehaald. Is dat tactiek? Onze tekeningen doen dat het liefst digitaal. En onze plannen veranderen nog wel duk. Oh ja? Dus dan kan dat ook via weer. Als we op papier zouden tekenen, ja, dat hebben we wel eens geprobeerd in het begin. En dan hadden we een tekening en dan keken we er halverwege weer en dan, nee, dat wilde toch niet. Oké. Dus ja, nu is onze tekening er ook weer. En is het nu ook het geval? Is het gewoon het veranderen van plan? Of, ja, dat is nou, nu nog niet. Nu zijn we er ongeveer bezig. Ja. Maar goed, als het dadelijk allemaal gaat groeien, dan zal het toch nog wel wat anders weer als wat we net verzonnen hebben. Want ik zie hier een beetje de contouren van een auto, mag ik het zo zeggen. Maar het is dus nog helemaal niet zeker of dit een auto gaat worden. Dat is nog gar niet zeker. Oké, spannend. Het gaat er zeker geen weer. Het gaat er geen zijn? Misschien dat het nog wel, maar nee, het wordt geen auto. Oké, daar gaan we niet naartoe. Heel spannend. Nou, hartstikke fijn. Ga lekker door en we gaan het eindresultaat straks zien. Ja, veel op. Hey, du bent heel tijd hier bezig. De rest van je teamgenoten aan de andere kant. Heb je nu een duidelijke taakverdeling? Ja, een klein beetje wel, ja. Dus, En vertel. Nou ja, goed, René is een beetje van de vormgeving, zeg maar eigenlijk. Ik doe even een beetje het grove werk en de bewegende constructie maken. Ja. Dus en dan, ja, Danny die deed al een beetje voortekenen. Ja. Dus ja, goed, we moeten maar korte tijd, hè. Dus, ja. Hey, en is het nu ook heel anders? Normaal doet je mega grote wagens en nu is het allemaal miniatuur. Is het moeilijker of makkelijker? Voor de heren is het moeilijker, maar ik moet meestal van de details zien en van het piepzoom en de details in de piepzoom en zo gaat het allemaal. Dus. Zou een voordeel kunnen zijn dat hier een dame in dit team zit? Kan wel, ja. Nou, ga ik lekker door. We zijn benieuwd. Dankjewel. Ja, dank je. Een kleiner bouw is echt wel een uitdaging. Als je altijd een blok hebt van 2 meter bij 1 meter of zo en je komt hier met een heel klein blokje aan, dan is dat, ja, dus even knopje omdraaien en anders gaan denken. We moesten natuurlijk het geforceerd gaan drugen, dus wat is het dan pakken ze die verfstripper, die bindt ze met een beetje duct tape en die stoel vast en dan kan ze de fijn richten op die onderdelen die ze gedrukt hebben. Ja, het moest terug, anders kost van de verven.
Dus, en dan moest je gewoon die papier maché moet gewoon droog zijn, anders kreeg ze de verf er niet op fatsoenlijk. Want dan heb ze al helemaal een probleem omdat het op waterbasis is. Dus dan ga je ze dan feunen, gewoon lekker om het droog te krijgen. Dat is tenminste het verven zo snel mogelijk. We zien druk, maar dit is geluk. Hoendruiver, wat is het thema waar je mee bezig bent? Ja, het thema is geprobeerd om Limburg erbij te betrekken, Osdorp, Ruiver. En het feit dat we weer dat van alle de wind in de zeilen kregen, de versloving kregen we de wind in de zeilen. Dus alles koers naar de volgende week en feestje vieren, dat is het doel. Ja. En tevreden over het werk van de collega's? Ja, ding is te bedenken, hè? Kijk, wat dingen op papier gezet en vanmorgen hebben we daar, wie het startschot gegeven werden hier, hebben we er een klap op gegeven. Sommige van het grove werk, een van het fijne werk en voorop dat we er straks een fijne resultaat hebben staan. Wind uit de zeilen. Wind in de zeilen. In de zeilen. Juist. Ralf, neem ons even mee, wat te kijken. Wat is het thema van Eukenstein? Nou, het thema is eigenlijk een beetje de steek. Want ja, ze zitten aan de wagen. Ja, de steek is te lang afgebleven. En na 2 jaar vingen we dat de steek weer op moet. Ja. En dat is eigenlijk ons thema. Moet weer terug in de carnaval? De carnaval moet terug. Ja. We hebben nog een steek los, daarom zitten we ook hier. Ja. Dus, en het beveelt goed. Dus, Wie lang heb je erover nagedacht voor het thema? Nee. Dat is hier ter plekke bedacht? Dat hebben we hier pas bedacht. We hadden totaal geen idee wat we kosten aantreffen vandaag. Dus ja, en zo gaat dat bij ons in de optocht al meestal ook. We weten totaal niet waar we mee bezig zijn. We beginnen gewoon ergens aan. Ja. En we zien maar hoe het schip strooit. Ja, en het komt allemaal in de steek los? Allemaal. Danny, Heerlerij, welk thema hebben jullie? Wij hebben het thema vliegen. We vliegen al 33 jaar mee in de optocht in Heerleiden en Landgraaf. En vandaar ons thema. We zijn echte wagenbouwers in hart en ziel. En dat doen we met veel plezier. Een jubileumthema? Ja. Dit jaar? Ja. En leg eens even uit, wat staat het verder voor je? Want je hebt een poppetje in de handen. Ja, op de wagen komen gewoon alle vrolijke mensen te staan. Wij vliegen er eigenlijk langs af. En we hopen dat dat in de toekomst weer mogelijk is. Hoe lang hebben jullie over het thema bedacht? 11 minuten 11? Nee, 11 minuten. eigenlijk gewoon hier ter plekke. Ter plekke bedacht. Ja. Nou, succes ermee. Dankjewel. We hadden zoiets van, ja, we maken een regeling rondom die boot met touw. En ik was ermee bezig en ik denk, ja, 3 kleuren touw. Wie krijgt die fijn bijeen? 3 stukken touw afknippen en die duizend accuboormachine die guurt in de slinger. En dan rij je die fijn in elkaar alsof ze een touwbus aan het vlechten. De stemming zit er bij de teams goed in. Wat heb je tot nu toe al gezien? Nou, met name de creativiteit. Ja. En ik heb begrepen dat ze nu gaan beginnen aan het kleurenpalet en daar ben ik wel heel benieuwd naar. Ja, dus je moet echt op creativiteit letten. Hoe ga je op letten, Max? Ja, het thema, het is zo origineel als je ziet wie er aan de gang zijn gegaan. Dus het thema en de originaliteit, dat vind ik wel heel belangrijk. Ja. En heb je er al truc gezien? Ja, en heel divers. Het is moeilijk voor ons als jury om dadelijk te bepalen wie dat gaat doen op dat thema. En ze zijn zo creatief, zo mooi, zo'n thema. Dus ik ben benieuwd. Ja. En je Jochen nog eens nu extra naar kijken? Ja, ik vind het toch wel heel interessant om te zien welke technieken er allemaal aan te pas komen. Nu gaan ze nu zo'n wagen in een zetten. Welke materialen werden gebruikt, op welke manier wordt dat ingezet. Blijft het alleen bij hout, blijft het alleen bij piepschuim of wordt het een hele grote combinatie daarvan? En zijn er nou nog extra pluspunten te verdelen voor de teams? Ja, maar dat zeker van niet. Want misschien luisteren ze met, stiekem via een zendertje of een microfoontje. Dus natuurlijk zijn er heel veel punten te verdelen, maar dat houdt wel lekker om Ros en ons dich ook niet weer. Oké. Prima. Is goed. Nou, we gaan het zien straks. Ja. Dankjewel. Yes. Want er is dus totaal 3 verschillende wagens. Dus dat maakt het natuurlijk ook voor de jury heel lastig. Ik kan me wel voorstellen. Hey, je hebt een heleboel materialen gebruikt. Heb je alles gebruikt of slechts een gedeelte? Piepschoen hebben we gebruikt, papier. In die zeilen zit kiepengaas in. Ja. De mast hebben we van de PVC-buis gemaakt. Nu even schilderen en dat er toch allemaal een beetje kleurtje krijgt. Mooi. Dat maakt het hiel natuurlijk wel aanvoordelig. Ja. En waarom juist die materialen? Ja, omdat PVC redelijk
of die piepschoen redelijk gemakkelijk te vormen is, hebben we er wel voor gekozen. Kippengaas kunnen ze fijn die bolling mee maken. En dat is eigenlijk een beetje het plan. Ja. Goed over nagedacht. Ga je dat lukken binnen de tijd? Ja, dat is altijd spannend met wagens. Hè. Maar mogen na te op te rennen. Kijk, top. Hoeft niet per se alle verf over de rug te zien. Hey, heel veel succes. Ja, dankjewel. Hey, lukt het een beetje? Ja, krap tijd. Ja, normaal is altijd het meer hoe een beertje drinken. Hè. Ze noemen het voor binnen een bepaalde tijd en gaat afkrijgen. Dus ja, dat is even gas. Hey, ik zie hem vuil hout. Ja. Is daar een bepaalde reden voor? Ja, dat heb ik dus niet massief genoeg. En dan weet ik dat plastic het genoeg is. Ja. Dus dan maak je bewust die keuze om daar niet te gaan rommelen. Want al dat tampax wordt ook ingepakt. Je pakt de verf er niet. Dus ja, dan kan ze beter beperkt worden. Dat is goed over nagedacht. Ik denk dat we het niet meer langer opgenomen. Nee, dat is goed. Heel veel succes. Hey, ik zie nog dat kan bewegen. Kan we daar nog van gaan verwachten? Ja, dat wordt. Bewaren we tot op het einde. Oké, dat is nu een beetje een geheim. Ja, dat is. Hey, heel veel met piepschuim. Ja. Is daar over nagedacht? Zit er een bepaalde keuze achter? Ja, dat doen we ieder jaar met piepschuim. Makkelijk vorm te geven, het weegt niks. Een varen erin. Ja. Mooi. En qua tijd, gaat het lukken? Qua tijd, ja, zeker. Makkelijk. Kijk. Ja? Dat redden we. Dames, heren, het laatste uur is ingegangen. Dat betekent dat je nog precies 60 minuten hebt om de laatste puntjes op de i te zetten. Want over 1 uur exact gaat Geer uw wagen presenteren aan de jury. Dat moet voldoen aan alle voorwaarden. Hij moet kunnen rijden en alle eisen wordt je van tevoren van op de hoogte zit gebracht. Zet hem op, tijd dringt. En we hebben er nog niet ingezet omdat we eigenlijk wouden we dat gewoon alle 3 groepen gewoon evenveel tijd hadden. En we willen niet op 10 minuten voorsprong komen, dus iedereen heeft gelijke kansen. En we hadden zoiets van, dat gaan we niet inzetten. Als het gedaan hebben, dan wordt het ook goed geweest. Dat we gewoon allemaal met respect met elkaar om. Ja. Dus ik gun het leeg bij die anderen in de ogen, net zozeer wie het bij ons in de ogen gunnen. En we hopen er goede relaties aan over te houden. Dus, dus voor ons is het alleen maar een win-win situatie. Danny, ik zie daar nog gaat staan, ik zie hier gaat staan, maar het staat nog niet een eind. De tijd dringt. Gaat het goed komen? We zijn altijd op het laatste, dus dat komt zeker goed. Ja. Oké, als je het zegt, maar ik moet zeggen, ik vind het toch wel heel erg spannend worden. Dat is wel spannend, maar ja, je kan altijd door blijven gaan. Op een gegeven moment moet je er een einde knoppen. Ja. Nou, succes. Dankjewel. Dank je. Is het bijna klaar? Ja, detail. Ja, toch wordt er nog een blaadje gepakt. Ik vind toch aardig wat rode wangetjes. Gaat je het redden binnen de tijd? Ja, we gaan het wel redden. Maar dat is altijd het laatste moment en dan is het ook klaar. Ja, toch heb ik een beetje het idee dat je het doet alsof je heel kalm zit, maar ondertussen toch? Ja, klopt. Normaal gesproken is het vrijdagavond, dan is de prinsenreceptie nog een stuk. Zaterdag is mis, dan hebben we een probleem, want je moet eigenlijk bij de prinsenreceptie zijn en dan is de wagen niet klaar. Ja. Dus het wil wel eens in de knijp lopen. En nu? Nu hebben we niet voor. Oké, we gaan het zien. Komt goed, dankjewel. Mannen, hier wordt nog druk geknipt, gevouwen. Ja, er komen allerlei leuke ideeën naar boven zo op het laatst. Oh ja, dus dat is... Lekker op tijd? Ja, nou ja, beter laat is nooit, hè. Ja, dat klopt. En we hadden de wind goed in de zeilen vandaag, dus ja, dan kunnen we ook lekker doorpakken op het laatst. Ja, maar ik zit nog gaat de kale buizen, gaat er nog wat gebeuren? Dat moet nog gaan gebeuren. Oké. Ik zit op de planning. Ik kan zien het alsjeblieft. Wie is de planning staat. Ja, dat kan zien dat hij nog blijven. Ja, het valt me op dat iedereen behoorlijk kalm is, maar ondertussen... Ja. Iedereen wil toch wel. Iedereen wil altijd wel. Echt ziek maken. Maar dan doen we altijd of het heel kalm blijft. Maar dat moet ook. Dat moet kalm blijven. Want als ze in de stad schaakt, dan dat helpt niks. Absoluut waar. Dan komen we van niet verder vandaan. Nee, nou, ik moet zeggen, volgens mij heb ik op dit moment meer spanning dan die iedereen bij elkaar. Maar Oké, het is zo gebeurd, dus we gaan er achter komen. Precies, we gaan erachter komen voor dat redden met die kale buizen. Succes met de laatste les. Dankjewel. Dankjewel.
Beste bouwers, nog 5 minuten. Zet hem op. Hallo Freunde, ich bin der Dieter. Wir wollen doch mal sehen, ob wir zusammen, ja auch mit die Frankfurt Kegelclub, ein einfaches Lied singen können. Ik mis er wat op de trapjes tussen en vooral je die kleine poppetjes erbij. En je denkt, ach ja, verzin daarvoor hadden toch nog een klein beetje tijd over. Dus dan maken we toch maar wat kleine popjes voor op de trapjes en dan steek je erop. Ja, dat gaat ze niet zo neerzetten, moet toch ook het op de kop hebben. Dus heb ik de heren weer even aan het werk gezet. Geht schon gut, ne? Elf, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja! Het zit erop. De juryleden gaan op dit moment in beraad. En over een paar minuten weet de Veer waar zich de eerste winnaars van de grote kleine optocht challenge 2022 mocht noemen. En een hoe schet met dit prachtige bouwbudget voor het volgende jaar. Blijf kijken. Ik weet ik moet weer, maar toch blijf ik staan. Ja, Helerij, echt een geweldige wagen. Schwanne creatie. De techniek is absoluut aanwezig. Het kleurgebruik is heel erg mooi. Er zitten ontzettend veel details op. Als we toch een kritische noot mogen toevoegen, we vinden dat er aan de binnenkant van de wagen, als jury zijnde, dat er nog te weinig gebeurt. Reuver, super ontwerp. De jury vond het echt geweldig. Het idee wat erachter zit, de wind in de zeilen. Het enige wat we jammer vinden, is dat het kleurgebruik wat eenzijdig is. Steen, de meest stevige wagen. Alleen heb ik één klein puntje op aan te maken. De vlootskop achterop die is weggevallen door de haren wat teruggehangen. Juryleden, het moment is aangebroken. Hou ons niet langer in spanning en gaat bekendmaken wij de allereerste winnaar wordt van de eerste editie van de grote kleine optocht challenge. Max, aan dich het woord. Het heb ik wat moeilijk gemaakt voor onze jury. Zo'n prachtige creaties wat je allemaal hebt gemaakt. En eigenlijk is het een onmogelijke opgave om een winnaar bekend te maken. Het heb ik gehuurd. En daarom moeten we toch een keus maken. We moeten gewoon kijken op de details waar je gewonnen hebt. Eigenlijk heb ik allemaal gewonnen. En dat weet je ook van mezelf, want het zijn prachtige creaties. Maar dan toch, er moet natuurlijk wel een winnaar zijn. En ik mag namens de jury bekendmaken dat de winnaar is Team Helij. Het maakt dat vanochtend een dagelijks gepluk. Vergeet niet te leven, vergeet niet te lachen. En mag vast geloven, de hebben geluk. Vergeet even. Dat is een vreugdedansje. Ja, een vreugdedansje gemaakt, ja. Geweldig. Ja. Niet verwacht. Ja, toen. Ik dacht, volgend jaar gaan we nog groter worden. Het was eigenlijk een schoene dag. Maar ja, goed, het geld was natuurlijk van harte welkom geweest. Ik ken ze voor het volgende jaar weer hele leuke dingen mee doen. Dat is eigenlijk een hele goede start geweest. Maar ja, helaas, het heeft niet zo mogen zien. Ja, we doen niet maar met voor te winnen. En we doen met om het leuk te hebben en een gezellige dag te hebben. Dat wordt dit ook. Laatste moment geboren. Leuk, gaan we doen, dan gaan we een dag toch gloeien en het lachen. Dat hebben we dus ook gedaan. De sfeer was geweldig, de creativiteit was hoog, de winnaars zijn bekend. Ik wens u een geweldige vastenavond.